gewoon niet. Ja, want hoe is zo'n Coachella-vibe eigenlijk? Want het is, je hebt ook een bepaalde soort kledingstijl die bij Coachella past. Bijvoorbeeld chicks met die steentjes op hun gezicht. Ja, chicks gaan wel een beetje hippie. Iedereen is een beetje hippie daar. Inderdaad. Ja, ik zeg je eerlijk, ik fok toch gewoon mijn eigen stijl. Ja. Ik had trouwens wel, ik had wel een vintage Biggie shirt aan trouwens. Je weet toch, gewoon echt uit een thrift shop, gewoon, maar echt met gaten en shit. Dus ik kwam ook wel een beetje soort van tear it up. Maar nee, Coachella is hard, man. Ik zeg je eerlijk, ik ben altijd wel gewoon van hey, dit soort shit doe ik met mijn niggas of zo. Maar bij Coachella had ik zoiets van, oh, ik had wel gewild dat wifi hier was, man. Het was echt romantisch ook. Het werd ook, zeg maar, schemerig. En het is in de palms, hè, dus die palmbomen. En ze hebben echt letterlijk liefdesballonnen. Die ze dus, zeg maar, er vliegt gewoon boven Coachella de hele tijd een soort van zeppeling-achtig ding. Gewoon, toch? Wat je kent van Chesterfield of zo. Ja. Ja. En die hangt daar gewoon met een draadje. En dan kan je dus een liefdesballon. Dat is echt een gigantisch ding. En die stuurt dus dan de lucht in. Uiteindelijk heb je dus, zeg maar, zie je de hele tijd allemaal van die hartjes groot in de. Klinkt fucking gay, maar het is nee, echt maar romantic. Het klinkt wel. Je wilt dat daar gewoon wat je kan gooien. Je weet toch? Het is ook, ja, het is hard daar gewoon. Ik heb daar met Jaden Smith gewoon jonkel gesmoken, man. Ja, bro. Vertel. Oké, luister. Dit was hem. Wij gingen daar dus die show doen. En in één keer, ik weet niet of jullie nog kunnen herinneren, dat hij in één keer een rok aan had ergens. Ja. En een bloem in zijn haar. Ja. Deze nigger stond daar dus zo toch. Maar helemaal wild te gaan op die shit en zo. Het was echt gewoon, het was. Oké, hij had een jurk aan, maar ik vond het gewoon hard dat Jaden Smith, de zoon van Will Smith, gewoon lekker aan het gaan was op een show die ik aan het geven was, toch? Dat is gewoon hard. Mm-hmm. Dus ja, ik zag die jurk niet en shit. Ik vond hem. En gelukkig had hij later wel, toen ik hem dus gewoon backstage tegenkwam, had hij gewoon normale kleren aan. Ja. Niet, ik ben geen homofoob, maar het is awkward, toch? Ja, stil, ook al ben je Jaden Smith. Ik hou niet van niggas in jurken en shit. Ja. Maar toen kwam hij echt zo voorbij onze camper. Want je hebt daar geen kleedkamers, maar je hebt een soort van camping. En iedereen heeft dan zijn eigen camper. Dus hij kwam voorbij de Yellow Claw camper en wij stonden daar chillen. En toen zei hij van, yo, good show, bla bla. Toen zei ik van, hey man, ik heb weed. We want to smoke some, weet je wel. Kom even chillen. Ja, ik was wel gewoon eerlijk. Ik was gewoon een beetje soort van, niet starstruck, maar ik was wel een beetje fanboy. Ik vond het gewoon hard dat hij de zoon was van Will Smith. Toch. Fresh Prince of Bel-Air gewoon. Dat was een open-minded guy of zo. Hij? Ja. Hij was crazy open-minded guy. Want ik was toen dreads aan het kweken, maar ze waren nog echt best wel faya, toch? Ik was echt in een slechte periode gewoon. En toen zei hij ook van, hij zei het uit zichzelf zelfs van, ik weet je, want ik zat daar niet van hem te kijken. Hij had mooie toen, hij had goed gelukt, goed gedraaide. Hij zei van, voor mij zag het er ook zo fucked up uit, man. Het komt goed, weet je, no stress. Maar zei het uit zichzelf gewoon. Ja, hij zei gewoon, dat was wel hard. En toen zei ik ook van, Hij zei niet over zijn jurk iets. Nee, ik zei niks over zijn jurk. Nee, ik zei wel van, wat was het ook alweer? Van eentje had een van die chicks had iets bij zich. En toen zei ze van, leuk, dat zei ik van, ik van wijfie gehad, toch? Ik denk mezelf altijd, zeg maar, zulke situaties gelijk in, toch? Mm. Dus dat wist het ook. En toen zei een zo'n vriend van hem, zei van, you have a girlfriend. I want a girlfriend too. Oh, die heb ik ook nog echt onthouden. Ik dacht, hè? Ik zie je ogen glinsteren bij het moment, man. Van, je bent het echt aan het visualiseren. Ja, het was wel funny, man. Het was ook goede vibes daar, man. Coachella, lekker weer, palms. Als je die foto's, sowieso heel die marketing eromheen, al die aftermovie.